Er zijn wel eens wat volactiviteiten en dat erin was wat knel. Bijvoorbeeld mountainbikers die binnen het fietsen en die razen zijn voetgangers. Onkant, fiets! Nou, dan krijg je dus wat problemen, dat jouwt irritaties. En de sportactiviteiten, dat jouwt ik voor de wandelaars. Dus dat zijn best wel eens even conflict situaties hier. Reense de Boer komt geregeld in de bosk bij Oranjewoord om een oerke te draven. En hij stuurt hem wel eens om oren. Het zijn tijden, zo 's morgens dus maar die mensen die de honden in de buurt hier uitletten. En dan s'nachts, dan komen hier 's morgens een paar tramfietsers die met mountainbiken hier, ik denk een uur lang of zo, in de bos rijden. En, nou ja, dan komen ze hier meerdere keren achterop. En ja, schrik je zo'n bolles van. Om ervoor te zorgen dat elk optimaal van de bosken genietje kan, wordt bezocht het gebied beter te benutten. Nou gaan een soort mensen naar dezelfde plakje staan. We willen hier dan een soort wandelpadennetwerk. Dat je dus net al hier hetzelfde rondje in, maar meer de omgeving erbij beloeken. Dus dat we een soort noemertjes krijgen. Dan denk je onder hand van noemertjes krijg je dat fietspadennetwerk in Zuidoost-Friesland. Onder hand van die noemertjes kan je kuierensmeidje. Dus dat betekent dat we eigenlijk willen proberen de druk van de kern van het gebied wat te ontlasten, meer naar de omjouwing toe. Dat mensen wat meer gelegenheid krijgen op andere gebieden te wandelen. Staatsbosbeheer had ik onderzocht of het mogelijk was om voor mountainbikers aparte paden aan te lezen. Maar het is net slagen. Dus alle vormen van recreatie blijven ook een moertje in de bosk. Daarom moeten mensen meer rekkenmarkers houden. Maar er zal ook meer gecontroleerd worden. Hebt u het bord gelezen? Moet de hond vast? De hond moet aangelijnd. U mag wel de hond meenemen, die moet echt aangelijnd. Okay. Dus je loopt het risico op een bekeuring. Dat is, we moeten ons een beetje aan de regels houden. Het plan voor de kuierpaden had Staatsbosbeheer betocht met 6 dwarpsbelangen. En we betellen terug de provincie en de gemeente Heerenveen. Die lijsten lukt jeder haar stiepen in, maar de gemeente hier vindt het zo wichtig dat de paden er komen dat zij het weer omdraaien willen.